Zo, zelfgemaakt hinderrolletje van LVT. We gaan hem even uitrollen. Dus 5 keer de tunnelbom 400. Gewoon aan elkaar gemaakt, over elkaar heen gemaakt. Dubbelaags. Prima, we gaan hem testen. Zie je, we hebben hier de stukjes over elkaar heen gemaakt. Even kijken, zo. Gewoon de matjes over elkaar heen gelegd. En dan eens even kijken of dat werkt. Dus gaat ie. Hindoe, wat is het? 2000. Zo, die ging goed. Zoals je ziet, het heeft goed gesnipperd. Dat ging lekker af. Zo, die is goed gekeurd.